Het is de tweede dinsdag van september. Goejoen en welkom bij Bient. Mooi Boukje de Vries praat ik aanst oer de rugzaak, oer de bron op de kelder zetten de hele dag bij West. En mooi Maarten Hoekstra van de Thorbecke Academie bepraten we de wichtigste zaken uit de miljoenennota. En draaien van zijn studenten die binnen bij ons op de redactie druk aan het werk. En Miranda Werkman die begeleidt dat hele stel. Miranda, wat zie je hem dan voor u, Joen? Nou, wij van Bient toch, het is wel aardig om nou eens even concreet te maken wat die miljoenennota nou krek inhoudt. Dus we vregen de 3 studenten van de Thorbecke Academie, de bestuurskundige takkomst van uw land, om onder de hand van 3 voorbeeldhuishoudings nou te berekenen wat die miljoenennota nou concreet inhoudt. Aast het resultaat. Ja, spannend. Misschien zit mijn gezin er ook wel tussen, ik weet het net. Ja, en het Friese geer, dat wil je het ook weer, dat jou kiezen voor een object of natuurgebied dat ze opknappen moeten. Mijn jeugd hier lezen hier. Maar het is van mij ook om de mensen te vertellen wat uw voorouders hier alle gedaan hebben om het te bereiken zodat het er goed heen leidt. Uw stemactie op Facebook, aanstaande Demeroer. Ja, komt nou het soer nou eindelijk weer het zwiert? Het lijkt erop dat de krek presenteerde miljoenennota beter uitpakt als de orenheren. Maar hield dat ook voor u alle hier? Nou, bestuurskundige Maarten Hoekstra van de Thorbecke Academie is bij u om de belangrijkste punten er even uit te pakken. Welkom. Ja, dit is het pakket, hè? Ik heb hem even uitprinten gekregen. Ja. Ze is er net blij maar wezen hier op de afdeling, maar dus goed het weer Pip jij hem kosten. Hey, ja, je hebt het toch in de West. Een paar belangrijke punten die je nou voor dadelijk in het zin zitten? Ja, het is maar goed dat er wat is uitgelekt. Hè? Ja, dat is goed. Ja, dat is handig. Ja, wat echt opvalt, vond ik nou vooral de troonrede, de toon in de troonrede. Heel gematigd. Hè? Je kan er kritiek op hebben, wat slapjes. Maar vooral ook de zachte menselijke kant. Te beginnen met de ramp van de MH17. Later nog afsluitend met beroep op saamhorigheid. En daartussendoor eigenlijk de economische maatregelen. Dus dat vond ik qua toon wel heel opvallend. En qua inhoud, en dat is een beetje aan een grote publiek denk ik voorbij gegaan is vooral dat het Deltaplan hierin wordt gelanceerd. En die lancering, daar gaan we nog wel wat van merken, denk ik. Want Deltaplan even niet. Het Deltaplan zorgt dat de dijken sterk genoeg zijn. Met name in het midden van het land. De dijken hoog genoeg, ruimte voor de rivier. Maar ook bijvoorbeeld in Friesland de dijken goed ophogen. Dat we tegen stormen bestand zijn in de toekomst. Ja, en een echte pluspunt van mij dan in de beurs, want daar hoor ik wel van. Nou, ik denk als je meer wil werken, harder wil werken, nou, dus zo zie je er wel uit, dan komt dat wel goed. Oké. Nou, we gaan eventjes naar uw redactie daar. Want op de redactievlier daar is Miranda Werkman dus maar die 3 studenten van jou, want ze komen uit jouw klas. En wat heeft ze voor u betocht en wat heeft ze voor u berekend? Dat wil ik wel van u weten, Miranda. Ja, de eerste die het spits aanbiedt mij, dat is Annemarie. En Annemarie, we joegen die het volgende voorbeeld om u te rekenen wat de miljoenennota nou in de praktijk budget. Even voorstellen, huishouding A. Mem Klaske is skiën en zwaarige door de weken alleen nog voor haar 2 been. Ze werkt part-time, maar haar inkomen van €20.000 in het jaar. Maar zonder oren betaal je voor haar hierhoes en de benopvang. Zie het maar, wat budget dit voor Klaske, deze daar van Joet? Ja, voor Klaske is het allemaal wel redelijk voordelig. Te beginnen met een belangrijk punt is het kindgebonden budget. De overheid heeft besloten om er 160 miljoen extra in te steken. En dit zorgt ervoor dat zij meer geld heeft om aan haar kinderen uit te geven voor de onderwijs, kleding, etc. Vooral omdat zij alleen is dat wel extra handig. Dat is een plus. Dat is een plus. Dan heb je de kinderopvang. Op dit moment is het zo, als jij je baan kwijtraakt, heb je nog 3 maanden recht op kinderopvang. Om de tijd in te kunnen steken voor vinden van een nieuwe baan. Het is veranderd naar 6 maanden. Op deze manier, als zij ooit haar baan kwijtraakt, heeft ze extra maanden tijd om een baan te zoeken. Wat we net hopen, maar het jou te won met die het ik een plusje. Ja. En dan het laatste punt? Het laatste punt is het belastingstarief. Dat is eigenlijk voor bijna iedereen wel voordelig. Ja. Yes. De eerste belastingschijf is besloten dat het tarief met 0,25% naar beneden gaat. Dus je betaalt minder belasting. Dus Klaske komt al met al helemaal positief uit. Haar koopkracht zal in het algemeen gezien stijgen met 0,75%. 0,75%. Ja. Nou, scroll dat maar even op het boord. Dan weten we dat het voor Klaske in elk geval er heel goed uitzicht. Dat is mooi voor Klaske. Het aardige is, dat weet je als bestuurskundige, er zit ook een plan achter van het regeer. Wat is nou het grote doel achter deze maatregelen voor
de groep weer in Klaske jet. En wat je hier bij het geval van Klaske heel goed ziet, is dat er 2 politieke smaken samenkomen. Aan de ene kant VVD-geluid van werken loont. Dan hou je wat meer over aan het eind van de streep. En een PvdA-standpunt van mensen die een laag inkomen hebben, hoge lasten, om die ook wat te ontzien. En eigenlijk stond dat al in het regeerakkoord van 2012. Ja, maar is dit nou echt een stuk beter voor haar of is het een liedskarig dingetje? Ja, dat hangt ook een beetje van de keuzes die ze zelf natuurlijk maakt. Hè. Hangt het ook van of ze een flexwerker is of niet. Of ze nog wat achtervang heeft voor kinderopvang bijvoorbeeld. Dat hangt heel erg van de persoonlijke situatie af. Maar ik denk dat je wel over het algemeen kan zeggen dat deze groep er op dit moment wel op vooruit kan gaan. Ja, en wat denk jou? We hebben traaien van die groep uitzocht in Friesland die representatief binnen. Ja. Is dit een grote groep in Friesland? Vooral met 2 benen die het alleen nog dan had? Ik ken die cijfers niet precies, maar ik kan wel voorstellen dat dit een groep is die behoorlijk onder druk heeft gestaan de afgelopen jaar. En we kennen ze natuurlijk ook allemaal die zo'n situatie zitten. En die krijgen dus wat rond dus in de beurs. Ja. Nou, dat is goed nice. Nou, die oren 2 die zullen we aan nog bezien. Nou even een oer heel wat oors, want ja, de bron die spelen Joet de rugzak om de bron. Ze verleren alles dat ze hier bij de bron op de kelders. En Joet had een eer naar die bron wie Boukje de Vries in de rugzeel bij de strafzaak tegen de 38-jarige vertochten. De man wordt bron toch schuld verwieten. En bij de bron kwam een 24-jarige student op het leven. Ja, Boukje de Vries. Welkom. Dank je. De hele miljoenennota net volgen, neem ik aan. Nee, het is vandaag een beetje aan mij voorbij gegaan. Ja, je ziet hem in de rugzeel. Ja. Maar wat voor vragen gingen jou Joet daar het half in? Of eigenlijk meer de vragen van hoe kon dit gebeuren? En ik vond het ook best heel spannend. Spannender dan dat ik eigenlijk gisteren had kunnen bedenken. Op het moment dat je dan binnenkomt en je ziet toch een aantal van je buurtgenoten. En er waren ook studenten aanwezig die daar gewoond hadden. Dan raakt je dat heel erg. En het verhaal in de rechtszaak vond ik met name heel beklemmend. En dat je je steeds afvraagt van hoe kan dit dan? Hoe kan iemand dit bedenken? Ik verwijt de man absoluut helemaal niets. Want ik vind dat dit fouten zijn die kan eigenlijk iedereen maken. Maar ik vind wel dat het heel erg onhandig gehandeld heeft. Ja, want het draait al hier om die kachel. Daar is de bron toch ontstaan. Die man die het hem heel gong west. Maar even waarom in die rugzeel? Je zit er dan denk ik achter hem. Hoe je ziet naar de rug van iemand. En pas na een paar uur moest de meneer een kachel laten zien hoe hij daarmee gewerkt had. En dan zie je iemand aan feest. En dan schrik je ook even, want dan krijgt het ook in één keer een gezicht. Want jou kon die man dus net? Nee, maar wij wisten ook helemaal niets van wat daar zich afgespeeld heeft. Nee. En wat gebeurt? Wat denk je dan? Voel je dan een emotie uit je hem zo? Ja, toch wel. Want dan denk ik van hij noemde zichzelf in het begin ook slachtoffer. Nou, dat wil ik niet. Ik heb van mezelf ook altijd gezegd, ik ben ook geen slachtoffer. Wij zijn gedupeerd. En ik vind dat er ook maar sprake is van 1 slachtoffer. En met zijn hele familie. Maar, dat is het dierlijke slachtoffer? Ja. Maar ik vind in dit geval, toen hij zei van ik ben ook slachtoffer, dacht ik nee, je bent gewoon een sufferd. Maar dat overkomt ons allemaal wel eens. Dat je gewoon onnozel handelt. Waar ik wel heel erg van schrok is toen ik hoorde dat hij om 5:15 in de bus naar Drachten zat. Toen dacht ik van, toen stonden wij met z'n allen echt als op één hoop vol verwondering naar ons huis te kijken wat in de brand stond. En ik kan me dat nog niet voorstellen, dat iemand weg is gegaan. Ik kan daar kan ik wel boos over worden. Want hoe haal je dat in je hoofd? Maar ja, wat hem daarin bezield heeft, weet ik niet. Het hij de Joet wat doe zo? Nou ja, goed, je hoort ook iets over de achtergronden. En dan blijkt dat iemand in Drachten de ASSC zit. En dat hij eigenlijk al uitgezet had moeten worden. En dat die procedures niet allemaal goed verlopen zijn. En dan denk je, de meneer heeft natuurlijk heel veel al meegemaakt in zijn leven. Dus die is waarschijnlijk uit angst weggevlogen. Ja, en dan denk ik van, op dat moment had je er moeten staan. En moeten waarschuwen van, denk erom, er zijn gasflessen. Maar ja, hij heeft dat blijkbaar ook niet begrepen. Maar draait dan het begrip om naar een ooremotie? Ja, je krijgt er iets van onbegrip bij. Van waarom nou? Had nou even anders gehandeld. Ik weet dat de mensen van bij U's, nou, die hebben echt
levens gered. In de manier waarop ze iedereen gewaarschuwd Nou, je hebben. Joost zelf eens 10 onder de douche doet je. Ja, erop, ik heb een hele rare samenloop van omstandigheden dat ik niet gehoord heb dat de bel ging en dat ik wel een brandweerauto heb horen rijden, maar niet weten dat hij bij ons gaat stoppen. Maar ik bedoel, Douwe en Ipi van bij u hebben mensen gewaarschuwd, mensen opgevangen, die hebben onmiddellijk de brandweer gebeld. Hij heeft niets van dat alles gedaan. En dan denk ik wel van, ja, daar had je wel wat anders in mogen handelen. Ja, maar in het feit wat hij gedaan heeft met die kachel. Ja, dan denk je van die kachel had er niet moeten staan. Kun je van alles op noemen. Maar er is geen opzet in het spel. Nou wordt er 6 mannen eerst. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, wat lost het op? Eigenlijk denk ik van... nee, voor mij is het verder wel klaar. Denk ik van de straf is wel geweest. En oké, er zal nog een hele procedure... Want ik weet ook niet wat dan de gevolgen zijn... of hij terug moet naar Irak, hoe dat verder werkt. Maar daar heb ik echt geen beeld van. Maar ik denk dat een aantal motieven hier toch wel wat meer op het financiële vlak hebben gezeten. En daarvan denk ik van, nou, ja, daar mag je wel eens een keer flink over nadenken. Okay. Nou, de uitkomst die Jerwe bij de uitspraak vanzelfs. Bedankt voor dit verhaal. Ja, sterkte voor de komende tijd, want het is nog altijd net voorbij. Het is nog een gat er op de kelders. Ja, we beginnen verder met de miljoenennota over zaken van Joet. Miranda die is nog altijd op de redactie, maar de studenten van de Thorbecke Academie. En we zijn thuis aan ons tweede gezin. Ze zijn nog altijd druk om te rekenen, hè? Want dat geeft me terug, de informatie komt maar binnen. De tweede topper van de Thorbecke Academie, dat is Rikst. En hier moest zij voor u mee aan de slag. Huishouding B bestaat uit heid, mem en 2 baan. Afken Dirk verzin je modaal en komen de martier op een inkomen van €64.000 in tier. Ze woont in een keephuis, maar haar plan om te verhuizen. Heid riet in een leaseauto van de zaak en mem Afke had een eigen auto. Nou, laten we maar eens beginnen met de leaseauto. Ja, Afke en Dirk hebben dus een leaseauto en daar hebben ze dus wel op pakt. Hij is vervuilend, dus ze gaan en bij de BPM en bij de bijtelling worden ze er flink op pakt. Ja? Dus daar is op achteruit. Achteruit. Nou, was ik nog verhuizen? Ja, ze hebben plannen om te verhuizen. Mochten ze nou maar een restschuld blootzitten, dan hebben ze extra lang de tijd om daar uittrekking te krijgen. Dus wat dat betreft is ze wel op vooruit. Hoeveel extra? Dat hangt natuurlijk af van de restschuld, hoeveel ze kunnen uitloeken. Dus dat is een voordeel, ja? En als ze nou een heel mooi huis vinden en die willen ze kopen, maar ze hebben ondertussen nog net een eigen huis verkocht. Wat vaak voorkomt. Ja, dan heeft ze dus 3 jaar de tijd om dubbele hypotheekrente uittrek te krijgen. Zo. Dus wat dat betreft is het druk op vooruit. Want dat wie, hoeveel? 2 uur. 2 uur, dus dan Ja, krijgen ze extra tijd. extra uur. En voor de 2 verdieners, die winnen gemiddeld 0,24% op vooruit. Dus goed nice ik Ja. van Dirk en Afke. 0,24% goed nice, om even heel correct te wezen, Roelof. Ja, dat is echt goed nice van mij en voor mijn vrouw. Ik denk een heel soort meisjes. Dit is wel een hele grote groep in Friesland die hierin herkent. Even hoe het doel van het regeren, hoe deze maatregelen, wat kun je daarover vertellen? Ja. Het doel van deze maatregelen is eigenlijk rust brengen. Rust op het gebied van die leaseauto's. Dus zag je dat er heel veel onrust was. Van wanneer valt een auto nou in welke categorie? En dan kwamen weer allemaal nieuwe auto's op de markt. En dan gingen fabrikanten weer... hele leuke greenen. Ja, die precies. Die uiteindelijk heel goed keek binnen en die wij betellen. Precies, een dagje die rijdt 1 op 30 en dan bleek 1 op 18 te zijn. Dus dat gaf heel veel onrust op die automarkt. Dat zal voor mensen met leaseauto niet zo leuk zijn, dit bericht. Want het ligt gevoelige auto's. Maar ik denk dat het wel een logische maatregel is. En er zijn ook wel eerder maatregelen op het gebied van de auto's genomen die hier wel mee in lijn zijn. En ook op het gebied van de hypotheekrente aftrekken, restschuld. Ik denk vooral rust creëren. Ja, dat mensen even wat meer ademruimte hebben. Maar dat kan toch behoorlijk oplopen als je een restschuld nog moet financieren. Ja, want dan hebben we toch al vaak hoe 50.000 euro. Ja, dat kan zomaar 100, 200 euro per maand kan dat zomaar schelen. Ja, maar dat kan ook oplopen. Hangt ook heel erg van je persoonlijke situatie af. Maar dat zijn behoorlijke bedragen. Dus het wordt er een beetje beter op voor u. Ja, het verlicht de pijn wat, zou ik willen zeggen. Oké. Ja. Aansende zaak nog, dat zijn de anderen. Want die krijgen flinke klap. Nou, dat zeg je Aansen. Ja, nou naar de bijzondere publieksactie van het Frieske Geer. Want het Geer dat er op deze week de helping van Jo thuis daar. Ze willen fjouwer plakken of objecten opknappen. En jouw stem bepaalt hokker als eerste. Verslagjouwer Douwe Talma, die gaat alle dagen bij zo'n object Del. En dat is Joet het skotbalhokje, ik hier er nooit verjet, op de Slachterdijk.
Het is schitterend mooi. En pak de fiets maar en ga maar eens even de Slachterdik langs. Wat van viergezichten is juiste, wat van pleetsen is juiste. Mijn jeugd hier lezen hier, maar het is van mij ook om de mensen te vertellen wat uw voorouders hier alle gedaan hebben om het te bereiken zodat het er goed in leidt. Ja, het heeft wat van mij. En ik zit op een balken dit eventueel de ziel dichtdwang kan als er heeg water is. Maar elke balken die je leidt, die moet maar 4, 5, 6 man moet die naar de ziel gebracht worden. En dan moet die zakken laten worden, dus zit je joggen, daar zitten sleven in die ziel. En dan moet die balken in. Ja, daar hebben ze. En dan kan je zien wat van zwaar werk weer van uw voorouders, omdat die balken daar in zakje te laten. En wanneer is dat voor het laatst dien? Nou, als ik mij goed herinner, had dat in 57 geweest. Dus eigenlijk lezen deze balken hier puur als een soort symbolisch... Ja. Maar ik wil ze heel graag dat ze lezen blijven. Want dan kan je jouw naaitem vertellen wat je voortem dingen hebt om de voeten droog te houden aan die kant van de Slachterdik. De berm van de Slachterdik is zo belangrijk wat er aan plantengroei is. Je zorgen in die berm de soering, de brede en de smalle breekblad. En er zitten een hele soort verschillende soorten gazen in de berm. Alle bloemen die er aan de Slachterdik vroeger bloeiden, die zijn er jaren weer terug dat het zo keurig beheerd wordt. En dat is echt maar zo met de materiaal die er aan de Slachterdik staan. Wij zijn nu op het Talsemerziel. En de Talsemerziel leidt in een route van Tjum. En hier weer de balken in opslaan. Die de ziel dichtmaatje maken met heeg water. En dat hadden bij alle zielen west, maar dit is alleen een oerbluff van de hele Slachterdik. Dus we kunnen hem nog wat zien laten. Maar het moet wel onderhouden worden. En het moet een goede opknapbeurt hebben. Hier zit ik niks meer om. Hij moet gauw omgepakt worden, want dan valt de ruttel gewoon. Zie je wel? Dus, mensen, een stukje oud wetterwerk in Friesland. Stem erop. Wij willen het zo graag bewaren om ons naaitem het wet te vertellen. Dus jouw dienststem. Hup dus naar Facebook. En onder de 50 stemmers daar verloten wij dit boek, Zicht op Friesland. Die kan dus voor jou wezen. Ja, Miranda Werkman die is nog altijd bij ons op redactie. En de laatste groep gezin of mensen die wij behandelen, die komt nou ombaar. Ja, dan moeten de oudere sjuggers onder u even opletten. Want Jennifer Verdij wie de taak om die groep terug te rekenen. En onder de hand van dit voorbeeld. Huishouding C. Een ouder echtpaar. Piet en Jeltje. Piet had vroeger op een bouw werken en krijgt een pensioen naast zijn AOW. Maar de AOW van zijn vrouw Jeltje erbij komen ze op een inkomen van €24.000 in het jaar. Haar keerpoes is al betellen. Hij moet medicijn slikken sinds zijn suikerziekte. En zij moet takomier een nieuwe bril. Het is geen verrassing. De oudere mensen gaan erop achteruit. Maar lees eens uit, hoe zit dat krek? Nou, de ouderen gaan er wederom helaas op achteruit. En ook flink. Wat betreft het eigen risico, dat gaat... Van de zwaar? Ja, dat is voor iedereen. Ja? Het gaat met €15 wordt dat duurder. En dat is dan €375 per jaar. Dus voor iedereen. Alleen nog oudere mensen moeten misschien vaker gebruik van de zwaar, dus het zal meer treffen. Ja, die hebben juist de zorg nodig. Ja. Wat betreft de zorgpremie, die gaat 1% omhoog. Dat lijkt weinig, maar het is toch ook al €10 per maand. En wat betreft de zorgtoeslag, die wordt juist steiler afgebouwd. Ai. Dus meer zorgpremie, maar minder zorgtoeslag. En wat betreft de ouderenkorting, die wordt geschrapt. Wat betekent dat ze meer belasting moeten betalen.
Ja. De oudere toeslag van box 3, dat gaat over de inkomsten uit sparen en beleggen. Wat ouderen juist doen, want die hebben veel spaargeld. Dus dat willen ze dan ook beleggen. Maar daar krijgen ze dus geen toeslag meer over, dus dat wordt volledig afgeschaft. Oei. Dus geen ouderenkorting meer en geen oude toeslag. Ai. Het enige positieve punt wat er dan nog is de wijkverpleegkundige komt dan in het basispakket. Aha. Dat is dan helaas het enige positieve punt. Dus wat betreft het koopkrachtcijfer gaan ze niet op vooruit, dus dat blijft dan 0%. Dat bloot 0%, dat bloot. Zat het nou is. Ja. Tieren dank. Goed uitline. Ja, dit wie een mintraaie studenten, Roelof. Ik hoop dat je er wat wiezer van worden binnen. Ja, ze hebben geweldig in die traaistudenten. Jouw traaistudenten zeg. Ja, mijn krutskop. Ja, mooi, want ze hebben dus echt ontspitten west hierin, maar ik al een heel soort vakwerk in. Ik denk dat er nou een heel soort pensionados zitten te sieren. Die kist dan wel in de kont zien dat ze dit zeggen. Ja, ik loop het risico dat ik mensen die dicht bij me staan een beetje tegen het scheen. Nou, ja, let het eerlijk zeggen. U ouders, daar zouden ze krek al boutje. Dat zal wel mopperen, maar ja. Ja, en ik net, dit is net de eerste keer. Nee. Wat is die idee hierbij? Ja, wat ik wel merk is dat we de neiging hebben om het inderdaad wel veel bij één groep neer te leggen. Aan de andere kant, er moet ergens gehaakt worden. En het is juist in mijn optiek de groep die we nu sparen, die zorgt voor die economische koopkracht. Die maakt dat we weer vertrouwen krijgen in de economie. En die van zo groot belang is juist voor die MKB. Ja, zelf een bedrijf, een horecabedrijf. Ja. En daar zitten net een soort pensionados? Nee, dan vele malen minder dan juist die... Dus het is voor je die middengroep, daar moet ik het van hebben, ja. Klopt dat? Want is dat echt het doel van het regeer achter dit plan? Ik denk dat er wel een logica in zit vanuit de regering. We hebben de jongeren die toch veel meer op flexibele contracten zijn aangezet. Die hoge hypotheeklasten hebben tegenwoordig. Hoge kinderopvang. Betalen ze veel voor. Dus ik denk dat die categorie van jongeren... Ja, wel aardig. Die heeft het ook wel op de schouders gehad, laat ik zo maar zeggen. Ja, studiefinanciering, ik hier daar haast niks meer van. Mijn zus die kon de bewijs van hele bewijs van spreken. Ja, dat scheelt nogal. Ja, beslist. En dan heb je ook nog de groep mensen die hadden eigenlijk gedacht met 63 of misschien wel met 61 eruit te kunnen. Die groep, die moet gewoon 2 jaar langer doorwerken. Dus er zijn mensen bij die hadden zich een andere toekomst voorgesteld, laat ik het zo maar zeggen. Hadden we nou een conclusie lezen op tafel? Wat is die voorzichtige conclusie? Nou, mijn voorzichtige conclusie wat dit betreft is dat waar vorig jaar nog werd gesproken over participatiesamenleving. Nou, dat woord wordt niet meer gebruikt, want dat vinden mensen geen prettig woord. Maar wat je hier wel ziet in dit aspect van het regeringsbeleid is van zorgen dat de mensen die de lasten kunnen dragen, die dat ook nemen. En zelf verantwoordelijkheid nemen voor hun eigen positie. Dus ook een bijdrage leveren aan de zorgkosten die ook voor hun gemaakt worden. En dan eigenlijk ook in de hoop dat ze meer... kunnen vertrouwen op hun omgeving, op mantelzorgers misschien, op kinderen. En dus dat zo die participatiesamenleving, zonder er heel veel beleid op los te laten, maar eigenlijk door hele eenvoudige financiële prikkels, toch tot stand komt. Oké, het wordt is dus net vallen, je won op tafel, maar het is helder. We moeten gewoon goed van bezwaren. Dat is een beetje de conclusie, hè? Ja. Zelf meer dwang. Ja, mooie conclusie. Nou, het zit er weer op. Tegen dank in ieder geval voor het verhaal. Hoe de bron sterkte de komende dagen. En je hebt nog een heel soort te ziekje, want dit is nog een heel pakket. Ja, maar dat siepelt vandaag genoeg binnen. Ja. Wij doen gewoon wat oors, want wij hebben het morgen over het 74-jarig bestaan van de Valk. Je weet wel dat met die liedse zeilbootjes werd in eigenlijk alle zielen het vak leren. Nou, dat is morgen. Voor nou een hele noffelkie om verder.